Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je doet mij optredens voor 2 bands. Captain J. Wright en Sono. Dan is nog een optreden van Edwin Terpstra, tegemoet met Johan Veldhuis. En een solo optreden van Blanco. Early morning sunrise lights the fire in your eyes, and to my surprise, I'm singing songs of grace. Now I finally lost the race. I can't seem to mind. For every 1,000 heartaches, I make amends. I've got the gold in my hand. She makes her face like a lullaby, a perfect way to say goodbye. A stranger's a lullaby, a lovely song for a lonely night. I'll ask the question, yes or no. What's going on, nobody knows. I need a warm embrace. It's so quiet in my dreams. Now the world's still fast asleep. I've got to turn the page. For every 1,000 heartaches, I make amends. I've got the gold in my hand. She makes a face like a lullaby, a perfect way to say goodbye. A stranger's a lullaby, a lovely song for a lonely night. Early morning sunrise lights the fire in your eye. And to my surprise, I'm singing songs of grace. Now I finally lost the race. I can't seem to mind. For every 1,000 heartaches, I make amends. I've got the gold in my hand. She makes a face like a lullaby, a perfect way to say goodbye. A stranger's a lullaby, a lovely song for a lonely night. She makes a face like a lullaby, a perfect way to say goodbye. A stranger's a lullaby, a lovely song for a lonely night. Hij had een nij-album uit. Nagelnij om correct te wezen. Deze Blanco. Hij komt van origine uit Volendam. Hij bent natuurlijk nog in de buurt. Hij gaat dus een speer op dit stuit. We praten straks even een piepvol met deze singer-songwriter. Maar wat ik al zei, heel vaak ik met zijn band op paard is. Wat doen ze nog meer? Onder oren een gesprek met Ines Timmer en Paul Horrius. Maar we gaan eerst even naar een jonge, hele veelbelovende band. Jurrit Frieslandwij. Captain J. Wright. She knows it's safer not to nod and not to see the green masked man following me. Don't tell them what I've done. They might think it's wrong. The diamond sparkles behind glass. Be a circle around that prey. Still later on our way, waiting for another day.
about the dawn. What's a morning without sun? Well, that's the future that I face. I see the headlights start the race. Don't tell them what I've done. They might think it's wrong. The diamond sparkles behind glass. Be circle round a prayer, so late to run away. Wait for another day. Don't tell them what I've done. They might think it's wrong. The diamond sparkles behind glass. Be circle round that prayer, so late to run away. Waiting for another day. Don't tell them what I have done. Don't tell them what I have done. Toffe, jawel, redelijk nije band hier uit Frieslandwijk. Captain J. Wright. Er zit nog een verhaal bij hoe de namen, want ze zien eerst een hele oren namen. En dan waren ze bellen en dat mocht al je net. Nou goed, heel gedoe. Maar mooie muziekmeidjes is zeker. En ik ben heel blij dat ze je Joet opdoeken in de Noorderwien studio. Maar, dat aan ze. We beginnen eerst even met het verhaal onderhaal van Ines Timmer. Ja, zij is op een paard met Paul Horjes. Met een soort van diner-theatershow. Ratatouille d'amour. Ze zullen de provincie terug. Het is interactief. Het is vooral... Nou ja, laat het verhaal zelf maar even dwaan. Ines Timmer en Paul Horjes. Ik heb het over toen, we waren jong en groen. We waren amper 20 jaren. Montmartre met zijn faam. Hing ze ringen voor het raam van ons bescheiden nest. We waren meer dan arm, maar samen ging het best. Jij rook naar terpentine. Je had mijn hart geraakt en met een lege maag poseerde ik naakt. Ja, het is een heel gek verhaal. Het is het streven wie echt gewoon een leegdrompelige voorstelling te doen. En wat iedereen er met thuis viel, wat iedereen makkelijk volgen kan. Niks ingewikkelds, gewoon een heerlijk gek verhaal. Wat er de hele jongen heen speelt. En daartussen krijgen ze dus 3 keer eten bij Ratatouille d'amour. En een heerlijke, dan zeg maar een lekkere siepels op. En dan een gevulde parelhoen of een buff bourguignon met ratatouille. En een crêpe Suzette of een crème brûlée of hoe heet het hoor ik alweer? Nou ja, ik is mijn brûlée. Nee, mijn mousse au chocola. Dus het ben 3 gangen. En het is gewoon super gezellig. Ik om mijn meisje aan tafel te zitten, die stel nog nooit zo'n haast. En dat ben dan misschien wel die toekomstige beste vriend. Dus dat is echt een hele leuke ervaring. La bohème, la bohème. De definitie van ongekend geluk. La bohème, la bohème. Petit paradis, het kon niet stuk. Nou, zei dat op zich wel met name het zanggedeelte en het verhalende gedeelte. Ja. Alleen ik doe nog inderdaad een aantal scènes mooi. Ja, En, daar is de peer solo's. ja. Ik als jonger. Ja. En we hebben wat interactie, hebben we zeker. Ja. En ik leer heel veel van Ines. Gewoon mooi haar musical ervaring. Leert ze mij ook wat dingen bij hoe het acteren. En dat is gewoon heel mooi. Ja, en ik stap eigenlijk een beetje in mijn rol van alleen nog pianist wijzen inderdaad. Maar, dat vind ik wel heel knap. Dat je echt helemaal uit die comfortzone stapst. En ik denk dat het hek er nooit in, maar toen maar. Ik denk dat ik doe het gewoon. Ik denk dat het wel slaagt. Ze ken je mooi broest wel eens best. Mooi mannentheater. En dat vond ik geweldig om te doen. Ik dacht dat wil ik toch zetten. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Het
gaat om een jongen die die uit een circus komt. Zijn heitement ben koordansers. Maar ja, het circus is net zo heel florissant. Dus ze moeten er wat gekke stunts uithalen om de aandacht op zich te vestigen en heel te verzingen. Dat het... Ja, nou, dat heeft bepaalde gevolgen. Het leek het heel dramatisch, maar het is het helemaal net. Het komt alweer helemaal goed. En dit is de zwerftocht van Énile Raconteur, de streetmuzikant. En die wordt dan assisteerd door Jean-Paul Piano. Mhm. En het meest maar te schenken en een harkje en lekker eten en gezellig en meidwaan. Zeg me dat het niet zo is. Zeg me dat het niet zo is. Zeg me dat het niet waar is. Zeg me dat het niet zo is. Zeg me dat het niet zo is. Zeg me dat het niet waar is. Ga je mee vanavond naar ons lievelingsrestaurant? Een tafel voor twee. Ik heb gebeld, ze weten ervan. En we drinken totdat de zon opkomt. We vergeten de oneerlijkheid van het lot. Zeg me dat het niet zo is. Zeg me dat het niet zo is. Zeg me dat het niet waar is. Zeg me dat het niet zo is. Zeg me dat het niet zo is. Zeg me dat het niet waar is. Kom, we gaan, trek je jas aan, anders wordt het te laat. Kom eens hier, ik hou je vast, laat je nooit meer gaan. En ik vertel je een grap die je laat huilen van de lach. En we vergeten de blikken van de mensen in de stad. We doen net alsof het niet zo is. Alsof het niet zo is. Alsof het niet waar is. We doen net alsof ze gewoon verder leeft. Alsof ze gewoon verder leeft. Zelfs als het niet waar is.
Edwin Terpstra, man met vleugel, om het zo maar zo te drukken. Mooi dat hij er weer even is. Ja, we zijn zo alleen maar aan het begin van het programma. Ik heb elke keer de neiging om de verkeerde bandnamen te nemen. Dat wie vroeger Captain Midnight, zo had ik een beetje ontdekt. Ik zeg op een gegeven moment op YouTube een heel mooi live clipje. En toen dacht ik, hey, dat is een toffe band. Die kijk eens even uitnodigen. Maar intussen heet ze Captain J. Wright. Lissy zeggen, ja, de best jongeres. Ja. Stel eerst de band even voor. Nou, daar Ravi op de bas, Tide op de gitaar, Laran op de gitaar en Wimbo op de drums. Eerst even het mysterie over de bandnaam. Ja, de bandnaam. Nou, wij hadden dus eerst Captain Midnight verzonnen. En toen kregen wij op een dag een belletje uit Den Haag van een soortgelijknamige band. En die zeiden van ja, we hebben dat getrademarkt als het ware. Met het verzoek of wij wel de naam wouden veranderen. Want ze waren bang dat het verwarring zou opleveren. Dus dat was wel even, net even jammer. Maar eigenlijk zijn we er nu best wel blij mee. Ja. Ja. Want die hebben nu een nieuwe naam. Ja. Captain J. Wright. Ja. Eerst wat ik aan dacht, maar ik ben een beetje old school. Over veldslagen tussen Engeland en Frankrijk. En er was ooit een meneer en die is ook heroïs gestorven. Die heette Captain J. Wright. Maar dat heeft er niks mee te maken. Nee, nou we hadden wel eventjes, we dachten van nou, goh, als we een echte naam gebruiken, moeten we wel even googlen natuurlijk. Ja. Niet dat ze iets heel naars hebben gedaan. Niet goed gegoed. Nou, deze dus wel. We dachten, Oh! nou ja, weet je, stukje geschiedenis. Wij snijden onszelf er wel even los van, maar we vonden het wel een vet verhaal. Lekker avontuurlijk, dus ja, goed. Ja. Over geschiedenis gesproken. Want ik was ook weer in verwarring toen je hier kwam. Ik denk, ik ken jou ergens van. Ja, en hem ook, ja. Ja, nee. En ik ken Moonloops, Historian. Ja, Rafi en ik, Historian en Laurent Moonloops. Ja. Ja. Zijn dit de overblijfselen of Nee, Laurent zit nog in Moonloops. En, leeft Moonloops nog? Ja, zeker. Ja. En leeft Historian nog? Leeft ook zeker nog. Oké, goed zo. Ja, zonder ons, maar dat gaat zeker door, ja. Hey, met welk idee deze band begonnen dan? Nou, Laurent en ik schrijven eigenlijk al een paar jaar liedjes. En we dachten, daar willen we gewoon iets meer mee. En met Ravi toen de tijd ook veel over gehad. Van, misschien willen we gewoon wat anders, andere richting op. Ik vind zingen gewoon heel nice. En, Want jij zit ook al achter een orgel, hè? ja, ik ben ook toetsenist. Maar zingen is toch iets meer mijn ding. Dus dat wou ik gewoon heel graag. En toen kwamen we eigenlijk met z'n allen zo samen van... Goh, eigenlijk allemaal mensen die op zoek zijn naar iets nieuws. Ja. En dat is goed uitgepakt. Ja, dat vind ik wel, want anders had ik jullie niet uitgenodigd. Er stond ook een heel mooi live nummer van jullie op YouTube. Voor mij was dat gewoon in een huiskamer getaped of zo? Nee, dat was in onze oude... Dit greenscreen, ben ik erin getrapt? Nee, het lijkt op een huiskamer, maar het is een loods eigenlijk. Oh. Ja, bij Marsum en daar repeteerden wij. Maar daar hebben ze ook allemaal gekke props en weet ik veel wat. En wel een opblaaskano en we dachten, dit is fantastisch. En een rookmachine, dus dan kun je helemaal losgaan. Ja. Over de muziek, we gaan niet in hokjes denken en dat soort dingen. Maar dit is een beetje wel de stijl die er op een gegeven moment aan uitkomt. Het is in de jazz, de pophoek, relaxed, Ja. het up tempo. We noemen het indie soul, maar er zitten heel veel verschillende invloeden in. Ja, heel veel jazz ook. En eigenlijk gewoon alles wat ons een beetje roept op dat moment. Het laatste nummer, Hiding, dat is heel erg weer een Tom Waits inspiratie. Dus er komt er weer een beetje blues. Beetje van alles wat. Ja, een beetje van alles wat. Ja. Ja, toekomst. Wat volume. Hard aan het werk nu. Net een plaat opgenomen. Dus daar zijn we nu mee bezig. En, Wanneer komt die uit? ja, wij denken ergens begin volgend jaar. Oké. Ja. Oh, dat duurt nog wel even. Ja, het duurt nog wel even. Maar you never know. Nee. Maar dat is nu de goal. En hard aan timmeren aan de weg. Veel optreden is nu de goal. Ja, maar zoeken naar een sound, optredens dus. Het is echt beginperiode. Ja, klopt. Ja. Leuk hè, spannend. Kijk, dat is heel leuk. Ja, kun je nog experimenteren. Heeft die plaat gewoon zo kritisch dat het nog heel lang duurt? Of ben je gewoon met planning bezig en dat soort dingen? Planning. Het is gewoon meer ook een tactisch dingetje. Misschien dus ook wel eerder hoor. Maar dat is nog een beetje in overleg. Ja, maar wanneer er momentum is, denken we, dan moeten we het eruit gooien. Kom je nou terug? Hier? Ja, ik hoop het. Ja? Kom je weer? Ja, hartstikke mooi. Goed. Ja, heel graag. Heeft de plaat al een titel? Nee, daar gaan we dan over praten. Schijm. Dit is Lissy, zangeres van een hele toffe band, vind ik persoonlijk. Captain J. Wright, in één keer goed? Ja. Ja, zeker. Live in Orween. Don't rush, we got all the time. Don't stress, we got just enough to do. Don't think of what you're
muscles nagging, stiff and sore. He twists the lock and turns around. His eyes drawn swiftly to the ground. Leather shedding, it's down upside crust. He says, I know, and know I must. Golden clips like dragon teeth, locked in snug within their seat. What is hiding beneath that gold that can be stolen but never sold? For weeks he fumbled in his shed, a small light dangling on above his head. His hands grew stiff from cuts and cold, yet he must know what's beneath that gold. Down appeared a man cloaked in black. He said, "You got something of mine, and I'd like it back." Shadows sprung from beneath his feet. The man skated and howled with greed. Now I know, and now I must. What is hiding beneath that rust? I know I must. I know I must. Ja, jong talent. Ja, een nieuwsgierige naam dus. Captain J. Wright. Ik moet zeggen, ik dacht voor toen een Ierse meneer. Uit de tijd dat de Engelsen en de Fransen elkaar nog op een hassen sloegen. Maar het blijkt dus een heel verhaal te wezen. Het is wel hele coole, toffe muziek. Mooi, om jonge mensen hier een plakje aan in Noorderwien. Daar dienen we Jen Vlien ook met deze meer. Maar ja, die had inmiddels wat meer ervaring op die. Hij had een complete band. Hij had een nieuw album uit. Dan ook de landelijke radio. Jerken bij Spijkers met Koppen. Hij doet ook nog mee op een mooie televisieshow. En toch ben ik blij dat hij snel dan... Ja, hij werd het net meer in Volendam ook, maar in Edam snel dan de Diekoe komt om bij ons te spelen. Ik had hoe Blanco, mooi dat je er bent. Welkom. Ja, zeg dat, dankjewel. Blij dat ik weer mag komen. Ik hoef de radio maar aan te doen. Blanco, live, te gek. Televisie. Gaat goed met je? Ja, dat gaat goed inderdaad. Dat moet even doorzetten, dat zou mooi zijn. Ja. Op een goede moment, denk ik. Hè? Album uit, goede promotie. Ja, dat kon niet beter, die timing. Album en inderdaad allemaal leuke radiopromos, leuke shows. Dus eindelijk even actie in de tent. And I love it. Ja, album. What's the story? Video Rainbow heet het album. En, Ben je op die naam gekomen? het is een heel kleurrijk en nostalgisch beetje album. Het heeft heel veel sfeer van herinneringen en kleuren. En Video Rainbow vertaalt dat. Die associatie heb ik daarmee. Een oude VHS-camera die een regenboog filmt. Zoiets is het. Old school. Ja, precies. En het heeft ook een beetje die 90s vibes zitten er wel in of zo. En ik vind het, dat zegt elke artiest natuurlijk, maar mijn beste album tot nog toe. Ook productioneel gezien en songwriting technisch gezien. En ik ben er ontzettend trots op. En het is heel mooi dat nu alles samenvalt. Dus met shows. En ik heb Paradiso Show gedaan in Amsterdam. En, toch even de zaal van Nederland. Absoluut. En dat was te gek. En ik ben heel blij met hoe het gaat. Ja. Nu mag ik ook hier komen weer. Oh, je bent altijd welkom. Ja, gelukkig wel. Ja. Wij begeleiden van het begin tot het eind van de carrière. Ja, ik hoop het, ja. Nou, je zit in de opmaat. Hartstikke mooi. Toch even over het album. Hoe ben je te werk gegaan? Want het is een volledig album. Trouwens, wel aardig. Op je social media ben je ook van plan om al die nummers een beetje toe te lichten, zag ik. Maar goed, je bent nu bij nummer 1 begonnen. Dus voor de echte inhoud moeten ze maar even jouw social media in de gaten houden. Maar what's the story van het maken? Heb je het zelf allemaal geschreven? Ben je met je band aan de slag gegaan? Ik schrijf het zelf. Mijn partner daarin is mijn vader. Jaap de Witte, die schrijft mee. Meestal heb ik een idee en dan bel ik hem en dan gaan we het samen afmaken. En datzelfde proces geldt ook voor de productie en de mix. Ik produceer het zelf, ik mix het zelf in mijn eigen studio. En mijn vader komt vaak helpen, die heeft hele goede oren en een goede songwriter. En dan bel ik de jongens op en die komen het inspelen. Ja. En gastmuzikanten eventueel, gastzangeressen en zangers. En ik zit gewoon non-stop in die studio alweer 1,5 jaar lang daarvoor. Ja, wauw. Ja, een echte liefhebber ook. Het is heel belangrijk, want dat spreekt er ook uit. Gewoon de lol in het muziek maken. Dat is het, weet je. Het is
ze zeggen wel eens, is het nou niet moeilijk om met je eigen ding door proberen te breken? Dan denk ik, of ik het nou wel of niet probeer, ik zou het toch hetzelfde doen. Weet je, ik wil niks anders doen dan dit. En die muziek maken en lekker rommelen in die studio en spelen. Dus alles wat erbij komt is meegenomen, zeg maar. Dus ik ben sowieso heel gelukkig ermee. Ja, en toch spelen mensen heel vaak covers ook. Doe je ook in de show de headliners. En dat hoort erbij tegenwoordig. Hè? Je doet dat soort shows, maar ook je eigen werk. Hè? Ja, op zo'n tv-optreden kan gewoon heel veel doen voor je. En groot gelijk hoor. Exposures, weet je. En ik dacht, ik heb niks te verliezen. Ik ga geen nummers doen die niet bij me passen. Ik speel wel gewoon songs. Je mag zelf wel kiezen? Ja, in samenspraak met hun. En dan kiezen we samen een goed liedje uit waar ik ook happy mee ben en zij happy mee zijn. En dan, dan moet ik kan mezelf gewoon een beetje laten zien daar op tv. En hopelijk komen er wat boekingen uit of je weet het nooit. Zo werkt het spelletje toch? Ja, toch? Ja. We hebben een nummer van jou gezien aan het begin van het programma alleen Stranger Lullaby. We gaan nog eentje doen van het album. Even over de komende toekomst. Veel spelen dus met de band op stap, festivals, zalen. Ja, ik zit op dit moment doen we een support act toertje in Nederland voor een band genaamd The Lottery Winners. Een Britse band, die gaan heel hard daar. Dus vanavond mag ik naar Tolhuistuin Amsterdam. Okay. En gisteren stonden we in Nijmegen en de dag ervoor in Rotterdam. Doe je ook met de volle band, hè? Ja, dat doen we met de volle band, zeker. Ja. En dan heb ik nog wat leuke optredens ik heb een optreden in Terschelling. Dat is voor jullie misschien wel te doen. Ja. In de Groene Weide, die kroeg. Ja, die gaat weer open. Ja, die zijn helemaal aan het heropstarten. Ja, klopt. Op 3 mei sta ik daar met mijn band ook. Oh, wauw. Wat zomerfestivals komen eraan. En ik ben bezig met wat clubs in het najaar. Dat zou mooi zijn als dat lukt. Ja, gewoon volle bak. Ja, gewoon alles doorknallen. Rock'n'roll. Goed. Video Rainbow. Het album zit, dames en heren, wel op de streamingstjes. Heb je er nog in je nummer van aan? Welke ga je doen? One Day We'll Know the Words. What's the story? What's the story? Het gaat over... Iedereen doet zijn best. En het is allemaal moeilijk, het leven dan. En er komen wat verhalen voorbij in het liedje van vrienden van vroeger waar het niet zo goed mee gaat. En... het refrein is, we try to sing along, but one day we'll know the words. Dus op een dag komt het goed, als we maar door blijven proberen. Dat is de boodschap. Ik ben blij dat jij er weer bent. En hij geeft een spel in. Blanco, live in Noorderwien. Did you ever see a rainbow with the colors dripping out? You saw your heroes and the angels crashing down. When you're ready for surrender, nobody takes your call. No human hand to catch you when you fall. Oh, we try to sing along. One day we'll know the words. Oh, we wanna be like water, but something's got to burn. Oh, I saw Danny last night. He was 8 miles high. He cried like a little child. He got his big heart broken once or twice, and the pieces turned to ice. There's this guy that used to share my dreams way back in the day. They say he made himself a name, sold his soul in the money game. We try to sing along. One day we'll know the words. We wanna be like water, but something's got to burn. Whoa, I live, love, and eat the dirt. Did you ever see a rainbow with the colors dripping out? You saw your heroes and the angels crashing down. You saw your heroes and the angels crashing down. Oh, we try to sing along. One day we'll know the words. We wanna be like water, but something's got to burn. How we try to sing along. One day we'll know the words. Oh, we wanna be like water.
Ja, tof om hem weer even te gast te hebben. Helemaal uit Volendam. Ja, soms is het ook altijd van u. Nou goed. Blanco, na je album uit, zit op een streamingssysteem. Dat is hartstikke goed. En ja, ik ben benieuwd hoe ver die nog komt in die nieuwe televisieshow. Dan gaat het net om eigen werk, maar wel om covers en de headliners. Ik neem het er maar even bij. Maar goed, we hebben hem graag te gast. Blanco dus in Noorderwien. Eindelijk ben ze er eens een keer. Ik ga een band hier, je te staan. Ik had een tijdje contact met hun. Ze heette Sono. En dan komen ze weer net en dan gaan we net terug. Maar eindelijk, spelen ze hier. Ik ga even naar Jannie Elzinga. Die ken ik een beetje uit de mediawereld. Ze schroeit ik mooie stukken. Maar je het even als frontvrouw. Ja. Stel even de band voor. Nou, we hebben Sono. Wij bestaan uit 4 Friesen. Ja. En hier nu uit Den Haag. Ja. We hebben Tamara, Jesse, Femke, Jasper achter de drums en mijn naam is dus Jannie. Mooi. Kom even tussen je mist in. Ja, waar staat die naam maar voor, Sono? Oh, dat is wel een goeie. Ja, wij zien het ooit in het atrium van onze squallen. En toen hebben we eigenlijk bedacht dat we maar een band moesten starten. Maar ja, zo'n band had ik een naam. Ja. Dus wij alweer random wudden. Dus gewoon wudden die we maar konden bedenken in Google Translate zetten. Nou, en Sono is dus iets van geluidsgolven of zo in het Italiaans. Ja. Dat is het uiteindelijk wudden. Dat is voor alles een uitles, hè? Ja, zeker. Loltrappen en leuke muziek, meidje? Ja, zeker. Zo gaat het, hè? Ja. En altijd al in dit soort muziek zitten? Of nog heftiger? Of je net? Nou, het is wel altijd een beetje in het rockgenre geweest. Ook met onze roots op de middelbare school, in de schoolband. Ook altijd wel rockmuziek gespeeld. Green Day, dat soort bands? Ja, ook wel. Ja. Ook wel Green Day. Nou, en tegenwoordig vertolken we het op deze manier, natuurlijk ook muziek. Dus dat heb je net gezien. Hechte Freunenclub dus? Ja, dat vooral. Dat is het mooiste eind van onze band, vind ik zelfs. Dat we gewoon jongens together zitten kunnen en gewoon een biertje erbij en dan gewoon gezellig. Lekker dompraat. Nou ja, precies. De get volume, ja. Ja. Nou goed, maar de 16 band was het toch nog zo goed mogelijk gedaan. Hè? Dus ben je serieus met screwen en het oefenen bijvoorbeeld? Ja, als we echt ons screw binnen, dan ben we echt heel serieus bezig. Echt, iedereen zijn eigen partijen goed van elkaar en mij zijn al goed instemmen van, nou, wat doen we hier? Dat hebben we dan echt wel heel goed in. Ja. Hoe lang ben je hem nou bij elkaar? Nou, in deze samenstelling nog niet zo lang. Maar in totaal zijn we al 4 jaar de naam zo. Ja, het is al even een tijdje, hè? Ja, zeker. Want er zijn hier Jannie en ik zijn hier, toen nog met een andere drummer zijn we hier een aantal jaar terug ook al geweest. Ja. En toen waren wij ook al Sono. Hoe kom je in die Hagenees dan? Ja, dat is wel een grappig verhaal, want alles gaat zinwillig online, hè? Ja. Dus wij hebben een nieuwe drummer nodig. Nou, we hier zeg maar... We zijn Joet aan het repeteren. Morgen wie het optreden, dus de drummer wie ermee stopt. Ja, lang verhaal. Via social media. Hij stuurde een bericht. Hij zei, ik ben zo gek om uit Den Haag wel even naar Friesland te komen. Oké, wauw. Ja. Dus ja, helemaal uit Den Haag. En, hij heeft wel karakter, ja. We love him for that, zeggen we dan. En goeie, nou, Den Haag had ze dus blijkbaar internet. En dat is goed, hè? Ja, dat wist ik net. Ja, goed voor jullie. Hoe lang spelen ze toen al, Bas? Zo 4 jaar, denk ik. Jeetje. Ja. Ja, dat is heel lang. Nee, klopt. Neem je dan les of leest het zelf om bij YouTube-filmpjes? Nou, mijn heid is, dus ik had een beetje van hem hoornam. Okay. Ja. Dus was ik van hem jatten of net? Nee, daar mag ik van uitbeloven. Was een mooie bas. Serieus? Ja, always sun hier. Ja, hij had die eigen bas, maar Femke is het dan. Altijd op frieken, ziekjen, loopjes? Altijd. Ja, ik jij iets en dan denk ik, oh, dit is echt wel mooi. Ja. Ja, mooi. Ambities? Ambities? Altijd natuurlijk. Ja, tuurlijk. De komende maand hebben we een aantal optredens. En uiteindelijk is het gewoon een hechte vriendenclub die zo vol mogelijk muziek wil meidje. En pretmeidje. Zeker. En dat probeer je hoe te brengen op het publiek. 100%. Ja, zeker. Ik denk dat dat het belangrijkste is. Iedereen lekker meenemen en iedereen laten vieren wat wij vieren. Ja. Hoe ben je te vinden op de socials? Absoluut Sono op Instagram. Oké, absoluut Sono. Ja, zeker. Op zijn Engels of zijn Nederlands? Of, Nee, dat is gewoon op zijn Nederlands. Ja. Dus we hebben een absoluut Sono. Oké, hartstikke mooi. En absoluut Joert bij u hier in de absolute Noorderwien studio. Sono, live in Noorderwien. 1, 2, 1, 2. I saw you driving naked a leg down the street with your belly to the windows and your baby in the front seat. Radio all playing that song. Nobody could catch them, they were already gone. Driving downtown, burning the rubbers. Nothing but the power under the engine cover. I'm an optimistic, fragilistic muscle, I love it. I've been driving away from me, nobody can stop her. He went out to eat.
So I disguised myself and waited for him out on the street. After he returned, there was nobody left. She snuck up from behind and punched the guy in his chest. The fall gave me some bruises on his elbow, his scar. So I patted him down and took the keys to his car. Dream, I wish it was me. Go, you know, when I go, when I go, when I go, in my Cadillac dream, I wish it was me. When I go, when I go, when I go, in my Cadillac dream, I wish it was me. It's too dirty and your clothes are on my floor. Never seen somebody with a body like yours before. Started in the kitchen, now we're in the shower. I can do this for hours. Everything feels complete, for every chance to fall in love with me. Sweat dripping on the floor. I'm thirsty, I want more. Sweat dripping on the floor. Sweat dripping on the floor. I'm thirsty, I want more. Sweat dripping on the floor. I can't think about the first time maybe we were drunk, and so I wrote a song about me that evening. Every time I get this feeling, Sweat dripping on the floor. I'm thirsty, I want more. Sweat dripping on the floor. Sweat dripping on, sweat, sweat, sweat dripping on, sweat dripping on the floor, dripping on the this night, praying that it's never gonna end. Over time, we can do this again, oh again.
Sweat dripping on the floor, sweat dripping. Sweat dripping on the floor, sweat dripping. Sweat dripping on the floor, sweat dripping. Sweat dripping on the floor. Toffe, jonge band, Sono. Ja, absoluut Sono. Als ze dus ziekest op de social media kanaal. Als ziekest op deze pianist, Johan Veldhuis, komt bij een heel soort acts uit Zinburg. En organiseert dingen. Maar onder andere ook bij Edwin Terpstra. Edwin Terpstra, wie een beetje, je hebt toch de ontdekking van een prachtig mooi festival. De Waardhoeken ging het roer. En toen pikten ze hem als winnaar uit. En toen zei ik ze Edwin, kom nou eens del. Dat die. En toen zei kost nou, oh ja, als dan weer eens een mooi noemers kom dan weer eens een keer del om te jong. Nou, daar gaan we met Edwin hoe praten. Maar Johan, hoeveel projecten bent u van het mee bezig? Ja, ik ben mijn soort projecten bezig. Hè. Met Edwin Sanoon dan en met Rayana natuurlijk. En vanuit mijn studio doe ik alweer projecten. Ja. Dus hartstikke leuk. Klinkt als het ideale muziekleven. Ja, dat is zeker. Wat muziek en nog wat dingen erbij. Maar hartstikke leuk. Ja, lekker man. Ja. Bevalt die vleugel wat of niet? Hij is net zo goed als mijn eigen. Hij steekt zelf een vleugel dus? Ja, zeker. Okay. Ja. Dit is een Steinway Sons, met welke is tussen? Yamaha of Ja, kan Yamaha C3. En dat is een supermooie vleugel, mooi instrument. Ja. Hoe zit dat bij pianoliefhebbers? Is dat een beetje de Champions League? Nee, Steinway is natuurlijk een hartstikke goed merk. Ja. Maar wat bij deze piano wel merkst, is dat de hamers die erin zitten, die meer een beetje versleten. En dan is er... Hij is kijkt opknapt. Nou, dat jest net, want er is... Maar we zijn praten met die meneer. Ik kan het wel even uitlezen. Ja. Als ik op een vleugel met goede hamers, dan jest een soort verschil tussen... En als ik het linker pedaal intrap, dan moet dat fluweliger klinken. Dat is een ietsje. Maar net genoeg. Maar dat verschil kan volle grutter en dan haast meer dynamiek. Okay. Nou, dat mis ik hier een beetje. Dat in Berlin. Had klauwen maar geld kosten trouwens. Mooi, dankjewel Johan. Ik ga even naar Edwin. Ik zei al, een beetje ontdekt. Per ongeluk haast, heel. Ja, per ongeluk. De stem van Waardhoeken weer dat, hè? Ja, stem van de Waardhoek. En dat wonst. Hek won. Het is, Je wist het van diezelfde, dat is jonge koers dus. Ja, dat doe ik al een hele tijd, eigenlijk min of meer. Maar ja, ik had zo lang al niet meer op de planken gestaan, totdat mijn vrouw zei van, goh, is het niet een keer leuk? Doe mee, je hoeft niet te winnen. En met die insteek heb ik ook meegedaan. Nou ja, toen hij won. De night best je was. Ik zei, nou, kom maar eens weer del, wat vind ik leuk. Er is een soort assai-instromer, om het zo maar zo te drukken. Ja. En hij was bij een verveertje te staan die dan beginnen. En dan begint wat letter, hè? Nou, ik ben op mijn 14e ooit begonnen. Dat wel. Alleen, ik heb ook menig feesttent, theater, discotheek gezien. Alleen dit, wat ik het liefste doe, lekker klein houden, daar ben ik nu mee bezig. Ja. Treed je wel eens mee op of is het al wat in ontwikkeling? Vorige keer zei ik van, goh, de kinderen moeten eerst het huis maar uit zijn, zei je. Die zijn, ik geloof iets van 7 en 12, dus dat wordt hem even niet. Dus ik moet gewoon... zij zijn in het hokdel. Ja, dat kan. Maar ik ben wel weer bezig. Ik wil graag bezig zijn om weer iemand te vinden waarmee ik dus inderdaad leuke kleine liedjes kan gaan doen. En ja, dan moet je niet denken aan dorpsfeesten, maar dan moet je meer gaan denken aan de gelegenheden waar dat past. Okay. Nou, mooi, dat is de best. Goed, genoeg plannen en ambities. Ik zei het even aan de komst Moorndel en ik is wel eens jong. Nou, we halen even de nummer van hem jet en dat doet hij nou weer live in Noorwegen. Er is verrekt te veel te zeggen. En te liegen nog veel meer. En heel veel bagger bloot te leggen. Al doet het graven nog zozeer. Ik ben een eikel, maar ik leer. Een oceaan om in te vluchten. Nooit jaloers te hoeven zijn. Liefde om je hart te luchten. Een oceaan, hoe lekker zou dat zijn? Was er iets waar ik om wenste? Voordat de put droog kwam te staan. Dan was het lang, zullen ze leven. Familie waar ik veel van hou. En voor wie ik sterven zou. Een oceaan om in
huilen, nooit alleen meer hoeven zijn. Ik heb gesmeekt niet meer te huilen, alsjeblieft. Het leven jaagt geen angst meer aan. Ik heb al zo ver moeten kruipen. Het laatste stuk zal ook wel gaan, tot ik ga staan. De oceaan om in te vluchten, nooit jaloers te hoeven zijn. Liefde om je hart te luchten, een oceaan alleen van mij. Een oceaan om te verzuipen, een dag of wat, een held te zijn. Laat die handen nu maar gaan. Een oceaan vol tranen is van mij. Alleen van mij. Voor jou en mij. Wauw, wat een stem. Ja, en ik kom gewoon van het beeld, hè. Nou, goed, mooi. Om Edwin Terpstra te kennen met Johan Veldhuis weer even hier in de studio te zien. Ze ging een nummer van Sono, toffe band. Maar eerst maar even bedankt voor het zien, bedankt voor het harkje. Nog winnen er alle werkdagen tussen 6 en 7 op de radio. We zijn er ook op internet op verschillende platforms, waaronder youtube.com/Noorderwien. En natuurlijk op televisie elke week om jou wachten. Wij besluiten deze aflevering met Sono, live in Noorderwien. The sun is shining, but I don't feel it on my skin. The flowers used to glow, they lost their color in the wind. Oh, a match made in heaven, or at least it was. And I never saw it coming before it was me that I lost. Now I'm at the beach with a cocktail in my hand, digging myself in the graves of sand, so far from my home, thinking it was you alone. Never thought I could belong. August in Spain. Feels like August in Spain. Breakfast for two, pancakes in my hotel room. Used to be here with you. All I do is miss you. We're fucking, and then we're fighting. I'm honest with